Nou, kijken. Het is volgens mij Mitchell van Dijk die meteen al de leiding neemt ten opzichte van Dani van Ruiten. Nee, dat is niet waar, want het is Mitchell van Dijk heeft de oranje spoiler aan de voorzijde. En het is degene met startnummer 1, Dani van Ruiten, met startnummer 8 normaal gesproken. En Mitchell van Dijk nu op een tweede plek. De 1 en de 0-1, dat zijn de Dani van Ruiten en Mitchell van Dijk. De tweegenen nu 59-9-12. 59-9-12 is degene met de snelste tijd. Mitchell van Dijk op de tweede plaats. De tweede plaats normaal gesproken met startnummer 7. Nu met de gouden 1. Dan daarvoor is het Dani van Ruiten. Ook met de gouden 1. Bira van Haver nu op een derde plaats. Bira van Haver gaat kijken. Max Knapen. Max Knapen, uitkomend van Hugo Motorsport. En ik weet dat Hugo Motorsport er ook als ze daar nog stevig achteraan zit om zijn mannen naar voren te krijgen. En hij verzekerde mij ook dat dat ook zou gaan gebeuren met de Knapen. Max Knapen, nou, met een snelste tijd 58.050. En het is nu Dani van van Dijk, Bira van Haver. Ja, Bira van Haver naar 2. Bira van Haver naar 2. En de nummer 10, de man voor NL Expo. Dat is Daan Richards. Daan Richards op een vierde plek. Vierde plek achter Mitchell van Dijk. Daar gaan we nog wat mee meemaken hoor. Zeker met die Richard. Kijk. Bira van Haver wordt voorbij gereden door Mitchell van Dijk. Mitchell van Dijk ook vele kilometers al achter de rug. Ik heb hem ook gezien, want volgens mij reed hij vorige week ook op een ander evenement. Dat ik op Facebook voorbij zag komen. Dani van Ruiten. Is dat nu één keer? Nee, het is Mitchell van Dijk die inmiddels naar één gaat. Mitchell van Dijk inmiddels naar een eerste plek. De man voor Zoet Racing. Maar even prachtig mooi bij elkaar zeg. Boah, wat gaaf zeg. En daar is de laatste plaatsverandering niet aan. Wat gaat die? Wat doet Bira? Bira, goeiedag zeg. Hield hem net keurig netjes op de baan. Bira van Haver. Met z'n tweeën ervandoor. Mitchell van Dijk met Dani van Ruiten. Daan Richards op een derde plek met Benjamin van Hees. En zo is het dat de twee Van Dijk. Van Dijk voorop met Ruiten. Ruiten volgt hem direct. Dan op een derde plaats Daan Richard. Daan Richard houdt hij dat vol ten opzichte van Van Hees. Bira van Haver verder naar achteren. Bira van Haver ver naar achteren. Direct in zijn kielzog is het Laurens Weber.
Weber en Bogaerts. Bogaerts en Esmeer Kosterman en Melvin Eziga op een tiende plek. Snelste tijd wederom van, nou niet wederom, maar nu van Dani van Ruiten. 57-956, de man op de tweede plaats. Dan zijn ze met z'n drieën. En dan in het onderleiding van Bira van Haver ver naar achteren. Inmiddels op een zesde plaats Bira. Ging zo fantastisch goed, zeker in het begin van deze dag. Van Haver op 6, Hees op 5, Richards op 4, dan 3 is het Knapen, Ruiten op 2 en 1 is het Mitchell van Dijk. Vandaag ook zijn we weer verbonden met de livestreaming. Thuis wordt er dan ook gekeken door respectievelijk opa, oma of hoe dan ook de familie. En we kunnen dan ook alle beelden volgen. Waarvan ik duidelijk moet stellen dat de beelden die er bij u in de huiskamer binnenkomen, ik die niet hier op mijn desk kan zien. Dus alle beelden die binnenkomen, komen direct vanaf de camera. Maar niet met het commentaar. Wel het commentaar van mij, maar niet met het commentaar bijgevoegd bij de beelden zoals u ze thuis krijgt. Mitchell van Dijk. Van Dijk op 1. 2 Ruiten. Ruiten. Dan op een derde plaats is het Max Knapen. Knapen schijnt dan, nou, heeft dan toch goed geluisterd naar Hugo Van der Ham, de man van Hugo Motorsport. En weet ook de mannen zeker te motiveren. Want kijk maar ook naar Lucas Schoenmakers. Die vandaag weer ontketend is als een kanon. Schoenmakers zit er ook net bij vandaag weer. Op hele mooie plekken. Maar nu is het Max Knaap op een derde plaats. Die dan op zoek gaat naar Ruiten. En Dani Ruiten op 2. Maar het is Rick Bogaerts met startnummer 12, de protégé van Jennifer van der Beek. En ook van onze jarige vriend John Hogestein. John die vandaag zijn verjaardag vierde man van FJ Motorsport. Esmee Kosterman bijna helemaal achterin. Wel heel spijtig, want de dame die begon aan zo'n prachtig mooi nieuw seizoen. Ook toen werd zij continu voorin, was ze te vinden. 58-280 draait ze, 57-0, 57-9. 57-9 is het ook voor Dani van Ruiten, Knapen, 57-7. En je ziet, langzaam maar zeker, zie je Knapen toch de aansluiting vinden bij de kopgroep. En dan hebben we het over Mitchell van Dijk met Dani van Ruiten. Dani van Ruiten, weer met een snellere tijd, 57-6-5-4. En we zien Knapen al dichter en dichter erbij het kopgroep te komen. Wederom Knapen met een snellere tijd, 57-6-3-5. Langzaam maar zeker kruipt Knapen dichterbij. We hebben natuurlijk 12 minuten en 2 ronden te gaan. En we vandaag ook weer de dagsponsors zijn
Isaac Oetage, de vader van Rinus. Rinus, de grote man achter Bede Open Demontage uit Eindhoven. Dan hebben we van Tine de drankautomaten, de livestreaming onder leiding van Tjaart. Ja, Tjaart, oftewel Koen de Meester met de camera crew. En de livestreaming gesponsord door onder van Groot Hans Maffe, degene die de koffie sponsort in het park Vermeen. We hebben ook natuurlijk vandaag Driver of the Day. En Knapen is degene op de derde plaats. Wat is dan Dani van Ruiten nu naar één? Dan Mitchell van Dijk. En het is inderdaad zo. Wederom is het Knapen die de tijd scherper zet. 57-497. 57-497. En dan zien we, doordat zij aan het klooien zijn daar vooraan, aan het rommelen, daardoor kan Knapen toch binnen een kortere tijd bij de kopgroep. Kijk, hij zit nu bij de kopgroep Knapen. En Knapen gaat nu de aanval openen op Mitchell van Dijk. Let maar op. Zet hem ernaast, Knapen. Ja, ja, ja. Daar is hij al. Eerder dan verwacht dat ik verwacht had. En Van Dijk is nu teruggezet naar een derde plek. Tweede plaats voor Knapen. Eerste plaats voor Dani van Dijk. Dani van Ruiten. Van Ruiten krijgt nu te maken met Knapen. En het is zo dat Dani van Ruiten natuurlijk ook alles op alles moet zetten om zijn plaats te behouden. En dat inmiddels Max Knapen de tweede plaats hier genomen heeft. Hij ook uitkomend voor Hugo Motorsport, gevestigd in Schijndel. En dan is het wachten natuurlijk op Knapen nog verder door zal stomen en de eerste plaats zal gaan bezetten. Het is al gebeurd, hoor ik hier. Oh ja, verdomd. Het is al gebeurd. Einde van de bomenrij heeft hij dat dan geflikt. Of terug in de uur komend, waar we geen zicht op hebben. En het is Max Knapen nu voor Hugo Motorsport aan de leiding. Hugo Motorsport met Max Knapen aan de leiding. Hier op het circuit van Berchem. Maar, Dani Ruiten kennende, wacht hij gewoon. We zitten nu naar de 13e minuut. En 13 minuten en 2 ronden hebben we dan. Dan is het einde in zicht. Totdat Pot het bevel geeft om daar met de laatste ronde in zee te gaan. Max Knapen in ieder geval aan de leiding. Dani van Ruiten kan nog wel eens gebeuren. Kijk. Van Ruiten er voorbij. En het is nu Knaap. Wat doet Mitchell van Dijk? Van Dijk laat hem staan. Ja, zo ben je 1 en zo ben je 3. Wow, ja, het was inderdaad zo. 2 vechten om mijn benen, de derde gaat er mee heen. En het is dan nu in dit geval, is dat Dani van Ruiten. Ik zei het al, het gaat gebeuren. Van Ruiten heeft wat in huis. Ook Harm Schuurman hartelijk welkom. Hier op dit evenement. Schuurman, wel wat internationale wedstrijden gereden. De man van Maxis. Ook hij met de volle aandacht voor de kartsport. Harm Schuurman. Nou, gaan we eens kijken. Wat zal er gebeuren? Zal hij het wel of zal hij het niet accepteren? Mitchell van Dijk en Dani van Ruiten gaan nu met elkaar in conclaaf. 51 is het Bira van Haver op een vijfde plaats. En Benjamin van Hees zit voor hem en zat voor hem. En het is nu Bira van Haver op een vierde plek. En op 5 vinden we dan van Hees. Laatste ronde. Laatste ronde. Dani van Ruiten met z'n tweeën aan het rommelen. Daar kan zeker Knapen van gaan genieten. En ook van profiteren. Want het is niet toegestaan om als een zombie over het rechte stuk te gaan natuurlijk. Van links naar rechts. En zwaai je maar door. Nee, je mag een keer van je lijn af. En dan kan je ook weer terug. Met z'n tweeën in de kniebocht van Jack Vos.
Zo, als ik het zo bekijk, zal het waarschijnlijk bijna gelijk. Tenzij Mitchell van Dijk nu de aanval opent op. Wel, ja, dat doet hij. Dat doet hij. En hij, wat er. Kijk. Oh, Knapen, wat listig dat hij dat deed. Aan de buitenkant er voorbij. Dat was zo'n beetje zo'n Max Verstappen actie. Niet rekenen, maar wel aan de buitenkant er voorbij. Prachtig mooi wat hij daar flikte, die Knapen. Haha, schitterend mooi. Hier op 1, Mitchell van Dijk, 2 Knapen en een derde plek voor Dani van Ruiten.